Sinterklaas en de verstekking. Geen politie? Daar wacht ik net op. Ik in dezelfde bar. En als ik ze te pakken krijg, dan... Ja, maar dan... Jimmy! Ik zal ze wel krijgen, die smargen. 100 dieven. Jimmy! Kom maar dan! Wat is dat nou weer? Een vreemdeling zeker? Rustig. Niet de paardbuurster is zeker? Ik ben een goede vriend. Ik ben George. Een soort van zwarte Piet. Maar dat is een lang verhaal. Ik hoorde bij tafel over die hond. Dit is net te leeuwen. Hoe doren ze? Passie is net samen een hond. Dit is de liefste en de beste hond van een hele vrouw. Ik zal hem weer rondvinden. Ik weet hoe je die voelt. Ik heb mijn hondje achterlaten in een vier en gevaarlijk loon. Ik hoop je zo dat het goed met hem is. Wist wat? Ik help je die ziekje. Zwarte Pieten kennen ze wat overal bij. Jee, hé. En bij zijn handen vinden wij hem wel. Denk ik. Goed plan, man. Ondertussen maakt het Basje het op zijn manier de dieven lastig. Oei. Eeuw, af. Jou niet deel rond doen. Houd er mij op. Hé, Harry, sloer. Gaan we dan naar best. Toch al dat gebonk en ik houd me hard. Hard naar dat beding horen. Ik ken het niet aan het waan, Bob. Die roethond slikkert me overal. En dat jouwt mij de jokte. Oh, nee. Nu begint hij alweer. Nee. Houd er mij op, stop eens. Houd er mij op. Er ligt maar een toepesje daar. Ik denk dat hij beziekt om in een goed bladjebuis te komen. Zodat wij net goed opletten. Oh ja? Zo stinken dat zo'n hondje us sloegen Harry en Bob de Brekker de fieter nimmer in. Van Bob af is het ex-jongen. Vooruit, pak het best, Harry. Let hem net ontsnappen. Dat soort hondje wil wij ze kennen. Wij Sjors toe hier. En we hebben naar Utje matten. Ik schil fort de radio, Piet. Dan keert hij terug, Jan. Ons Sjors. In de radiokamer van het Pieterhoes. Echt vier? Hast hem voen? Dat is goed werk, pakjes Piet 200 treien. Voen? Hoe saf voen? Wat weer de voort dan? Huh? Nou, niks, Sinterklaas. Tenminste, er is niet voor dat nou in als geval weer voen is. Als je mij begrepen, Sinterklaas. Dan is het goed. Ik zou net willen dat er wat misgaat. En Radio Piet, zeker net tot Sjors wat toekomt. Sjors, pak je Piet 200 treien, denk dat hij die hoensjoen had. Krijg buiten de stad, bij een boerenpleets. Ik jou die het adres. Net lang daarna komen George en Jimmy bij de boerderij. Pak je Piet 200 treien hier zo lang de wacht houden. Wielst begint het te snijden. Goed voor een pakje Piet. Dat in mijn bassie. Kom, we gaan erop aan. Ik zal ze... Nee, wacht je. Als wij samen binnen gaan, kan u als zelfs Bas wel wat doorkomen. Het ben wel boven vanzelfs. Ik ga een beter plan. Beter plan? In de stad. Wat? Wat? Waar is dit? Sjors? Hokker Sjors? Oh, die lietse zwarte Piet die wij filmen haar op boord. Maar waarom skillen mij in het mets van de nacht? Wat zei je? Dat meest net. Nou, gelijk? Ja, nou wat dadelijk. We moeten wel snel wezen. Het is wat heel bijzondere opnames, meidje. Een scoop neem je hem dat als? Nou, Sjors, daar ben we dan. Ben benieuwd wat wij filmen moeten. Zo, achter dat raamke, daar zitten de beide boeven. Die Passie, de hond van Jimmy, ontvoert haar. Als je me dat nou op film zet, hou je het bewijs voor de politie. En dan hast je een spannende real-life reportage. Ja, oké. Nou, Hugo, best er klaar voor? Yep. Maar ik wat wollen zo ik jachtbroeken. Film je eerst maar een stukje, dan nemen we de onkundiging de naai wel op. Kom, Claire. Bob, daar, stuurders.
Wat nou weer? Ik word gek van die hond. Zoek nou. Daar, voor het raam. Filmen? Wat, Belinda? Wat denk je dat je moet te maken bent? Hier bij de camera. Lokkig kan ze hut rennen. Mooi maar zien hoe het verder gaat.